Het gat tussen de nummer 1 WHC en de nummer 3 ONS is 6 punten. En dan had ONS ook nog een wedstrijd te goed. Eerder dit seizoen verleer ONS thuis maar 4-1 en omdat te staan ons vermoeden, kanslees wie ONS doet absoluut net. Nou reizig het ONS maar een soort vertrouwen aan aanwezig, want trainers Jan Flap en Sander van der Heijden beschikken over een van fitte selectie. Min Votkop meer van Leo de Wacht, alle de Boer. Komt hem ook net heel goed vod. En dan het schot. Aan een sectie medegebied, rocht in de kruising, maar keeper Allegeert de Vries shot dat het schot van Kadag jonken gaat. Zettelburg bij Draganovic. Net een hele goede paas, maar Alle de Boer trapt je Sabro de bal in. Dan komt die bal voor. En er is dan na een kwartier spelen in de 1-0. Het doelpunt van Denis Mamudov. Hier de paas die eigenlijk helemaal net goed is, maar Alle de Boer wat dorst hier. Trapt het helemaal over de bal in. De vastzet is prima en dan had hij er nog alle moeite mee. Maar hij gaat in de kruising het doelpunt van de afspits van AGOV Mamudov. 1-0 de vastsprong van WHC. Dat is onnauta een rommelige wedstrijd. Dit is de perend van de wedstrijd. Geertsma had hier een fantastische vastzet in gedachten. En hij gaat hopeloos oer de goal heen. WHC vol wat beter in de eerste helft, maar ONS krijgt toch nog een aardige mogelijkheid hier. Maar Chris de Wacht en de spits Jurien Bos, die alle twee onder de bal trok in. Dus gaat die kans verlen. Al de tweede helft. Hier een aardige mogelijkheid van de spits van ONS, Jurien Bos. Hij verwacht die bal net in dal. En dus gaat die kans verlen. De ploeg van Jan Eversen, de trainer van Heerenveen. Zodat zijn ploeg met 1-0 vast zit. Bielbroeksma zit er hier goed tussen. Aardige combinatie hier. Dit is ik een vrije paas van Jurien Bos op Martijn Rozenburg. Die dan uit Helikin. Aardig schot. En dan gaat de keeper van WSC het nog aardig dreig maken met dit schot van Martijn Rozenburg. ONS de tweede helft beter, maar de grootste kansen binnen toch van WSC. Zelfs deze bij gelijk zich weer. Alle de Boer zit net in de wedstrijd. Jouw deze kans on Kadag. Maar die shit hopeloos over de goal heen. Mamudov. Mooie 1-2, mooi potkamp. Dit dan ik twaalf voorbij, daar kan hij de 2-0 matchje. Zo, goede redding daar van keeper van ONS, Allegeert de Vries. Dan zitten we 4 in de blessuretijd. WSC, oh, op de peel hier. Jolf Stol. Die bal is nog net vod. Het werd het 16 meter gebied inbracht. Minder voorzet. Maar nog gilt is die bal net vod. Sonny Bos brengt hem dan weer het 16 meter gebied in. Oerelsen niet hinnen. Wordt dan weer ombracht. Mamudov dan voor de beslissende goal. Nee, weg in het doelpunt. 2 keer op de peel binnen 20 seconden. Dat is een hele prestatie. Maar WSC scoort net. En ONS krijgt dan toch nog een kans. 4 in blessuretijd. Lange bal. Chris de Wacht zit voorin. Gerommel maar Jurien Bos. Komt uiteindelijk daarbij Curti González en die kan nog goed heli. Maar echt een hele grote kans wordt het net. En wie vond ik de laatste kans van deze wedstrijd. WHC wint met het minimale verschil. Maar vergrut het gat, maar ONS wol naar 9 punten. Op dit moment, zoals we er nou voor staan, in deze wedstrijd winnen we net goed genoeg. Dan moet je nog steeds dat je dus definitief afjekken binnen van het kampioenschap. Nee, dat vind ik wel iets heel anders. Ja? Ja, nee, maar ik zeg duidelijk op dit moment. Ja. Nou, in deze klasse is het al een grote tombola, dus ik bedoel, dat is afwachten. Maar normaal gesproken dan haal je dit niet meer in. Ik bedoel, daar moet je eerlijk in wezen. Wij moeten ons nu gewoon richten op een goede tweede, derde plaats in de ranglijst. En dan hebben we in ieder geval na competitie. Verleden jaar zijn we 4e geworden in de ranglijst. En toen hadden we helemaal niks. Nou, laten we eerst nog daar maar op richten, want dat is denk ik het meest reëel. Ziet die ONS nog als kampioenskandidaat? Ja hoor. Want wij hebben ook als ik 2 wedstrijden achter elkaar verloren een keer en als zij weer winnen staan ze weer gelijk. Dit is een hele rare afdeling, ontlopen elkaar weinig. En dat heeft te maken met het feit dat er zijn 4, 5 ploegen die gemaakt zijn aan elkaar. Hè. ACV, DETO, ONS, wij en DVS, CSV Apeldoorn, dus 6. Dan heb je wat mindere ploegen. Hè, en dan heb je een aantal ploegen onderin waar je dan normaal gesproken van moet winnen. Maar daar heb je het ook moeilijk tegen.